Ik had de pony show begint straks. Dus er gaat echt wat gebeuren hier. Zo, wil je even een kant doen? Ja? Okay. Hoi. Fjouwer weekend, fjouwer festivals, fjouwer kandidaten in een estafette van feest. Is een oorfestival als die eigen echt niet om? Of is het eens hartstikke vet? Dit is Festivette. Joet waren we us in een wereld van belibbing, oftewel Imaginarium. Voor de tweede keer is Park Vijversburg in Tietjerk het decor van prinsessen, ridders en filmfiguren. Maar het festival is net compleet zonder zitten, live muziek en ambachtelijk i. Let your imagination go wild. Ja, daar is hij weer. Snake Week hipster Paulus. De fantasie krijgt nou alweer de vrije loop net, Paulus. Het is heel mooi. Bij zijn but en kekker cliënt past hij het beste tussen hippe zielkakkers. Maar deze man stiert even voor alles. Nog even geduld en dan komt die gastvrouw die Hellinger. En daar is uw gast en jonkvrouw te hinder, Signe Sand. Maar haar hinder blis komt ze al zo'n jongen hier op fantasyfestivals. Signe heeft altijd al zo'n fleurige fantasiehonger. Maar wat is er nou zo leuk aan Imaginarium? Oh, de verschillende mensen en de sfeer. Dat iedereen elkaar accepteert zoals ze zijn en zoals ze komen. En wat is een vooroordeel? Ik denk dat heel veel mensen die nog nooit naar zoiets zijn geweest, dat ze het zweverig vinden. Hoe zocht Paulus eruit, denkst? Gimpen, spijkerbroekje denk ik. Blauw en wit, marine look. Wat verwacht je van hem? Ik hoop dat hij zich mee laat voeren met de sfeer en de rust en het plezier dat hier heerst. Paulus, hey, wat zei je ervan, jongen? Ja, ik denk als hij kijkt zo'n goede hoofd is als ik, dan komt het helemaal goed. Hoe zocht Signe er trouwens in die beleving uit? Een lange jurk, denk ik. En lang hier, misschien een pruik. En een toverstaf of een zwaard. Zit er dik in. Wat brengt deze dag? Ik denk dat we weer hele leuke opdrachten doen. Die ik toch nog kan winnen. En ja, we gaan een hele festival gewoon beleven. En die belevenis die begint nou. Hey, Hoi! Geweldig dit. jij bent Paulus. Yes! Wat leuk dat je er bent. Goeie. Ik ben Signe. Paulus, hoi. En dit is Bliss. Geweldig. Hij doet niks hoor. Hij is echt, hè? Hij is helemaal echt. Mooi man. Van kop tot staart. Wat leuk dat je bent joh. Ja. Je ziet er al bijna helemaal goed uit met die baard. Ik ben er klaar voor. Je bent van harte welkom. We gaan van alles doen. We gaan eerst jou helemaal omtoveren. Mooi. Dat je nog stoerder wordt. En misschien even schminken. Oké. Kilt passen. Ja, Ja, tuurlijk. ik wil nog niet alles verklappen. Oké, ik heb ook geen onderbroek aan, dus dat komt Oh, goed nou aan. dat komt helemaal goed. Dan pas je er gelijk al bij. Precies. We gaan eerst even naar ons kamp toe. Ga je mee? Ja, ik loop wel met je mee. Hier zijn we, Paulus. Oh, mooi man. Welkom in ons kamp. Yes. Ik zou, Nou, ik voel zou me al zeggen, direct. treed binnen. Yes, ga ik doen. Ontmoet iedereen. Ah, de sap staat clear. Oh, en daar is onze ridder. Yes. Ja, Oh, goeie. Hey. Paulus. Tony, hallo. Tony. Mooi pakje man. Ja, hè? Ja, Ja, er komt ook nog een helm bij. precies. Goed verkoelend airco-systeem, denk ik, of net? Ja. Ja, alle gekkies op een stokje. Maar wanneer ben je nou een echte fantasy-fan? Het zijn meestal mensen die in het dagelijks leven allerlei rangen en standen hebben. En die hier gewoon komen om hun eigen vrij te voelen en verkleed te gaan. De fantasie is de grens. Dus alles wat je hier kan verzinnen, dat kan je aantrekken. En niet iedereen is gelijk. En dat is het. Dat zijn fantasyfeesten. Dat moet u ook eens proberen. Heel goed. En de outfit? Ik heb glitterschubben. Check. Zo'n buideltje en er zit een
Echt mes aan. Check. En middeleeuwse schoenen. Check. Dat is een vikingketting, de hamer van Thor en die geeft kracht. Check. En ik vond op straat een veer, dus die heb ik in mijn haar gestoken. Check, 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 check. We hebben wat voor je meegenomen. Wow, dit heb ik on. We hebben verschillende tunieken, dus je mag kiezen. Kijk. En dingen voor om je arm, dingen voor om je been. En een buideltje waar je wat spullen in kwijt kan. En een zwaard. Ik zeg, kijk maar even of het past. Als het niet lukt, dan roep je maar. Precies, nou ik ga mijn best doen. Ja, denk op het zwaard. Tensie in, ritske dicht, metamorfette. Awesome. Ja, ik hoor dat het gevoel bij je komt. Ja, dit... Er komt een beest uit die tent zometeen. Release the beast, Signe. Houd het spannend. 1, 2. Wow! Ja, Amazing! kijk dan. Goed man. Oh, blij dat ik weer in Ja, de tent echt. ben. Helemaal goed. Slokje water? Ja, lekker. Oh, Ja, dat gaat even wennen worden. Kunnen orenbeziekers die echte fantasy-fan herkennen? Ja, ik vind Sigmar de mooiste. Dat is toch wat meer fantasy. Het ziet er zelfgemaakt uit, zeg maar. Het is een mooie baard, vind ik. Ik vind dat een heel mooi kostuum. Baard, dat doet het hem. Mag ik een stukje van je lenen? Dan plak ik hem er zo aan en dan... Ik vind de vrouw er beter bij passen, want die is meer af. Hè, met de accessoires en de jurk. Ik ben gewoon helemaal klaar. heel goed. Yeah! Boks houden. Maar de metamorfose is nog net compleet. Kan je hem even tatoeëren? Nou, het hoeft er niet permanent op hoor. Wauw, echt mooi, ja. Super, dankjewel. Ontzettend. Ga je mee? Ja. Ga het volgende ding doen. Ja, Paulus, we zetten die onder het werk. Je weet dat ik met mijn pony hier ben. Ja. En het is heel veel plezier en heel veel lol en lekker zitten soep eten, maar we gaan ook aan het werk. Leuk. Ik ga zo hier op het veldje een showtje geven. Precies. Wil je even helpen met wat Ja, dingen? ik kon net zeggen, kan ik net doen. Ik help je graag. Ik ga zo Blizzard klaarmaken. Oké. Die bordjes die gaan we zo neerzetten. Ja? En dan ga ik ze omtikken met de speer. En dan mogen ze weer recht overeind. Ja. Dus als ik langs ben geweest, nou ja, Kijk ze kan jij ze weer, weer precies. overeind zetten. Ben En ik jouw, verder gewoon... ben ik jouw schildknaap? Mooi. Zo. Speren mooi. Vaandel. En een vaandel. Weet je dat het zo lukt? Tuurlijk. Oké. Kutte jongen. Blizzard. Best. Nou, hier is Blizzard. Hi ventje. Hi. Working de Paulus, wat bist om het dwaan? Ik ben de boel aan het voorbereiden. Ik had de pony show begint straks. Dus er gaat echt wat gebeuren hier. Leuk hè, die Paulus. Hij is cool. Echt super. Maar we hadden meteen goed geschoten, hè? Toen we hem zagen, zeiden we meteen, dat gaat hem wel Dat worden. gaat hem helemaal lukken. Ah, ik vind het ook volgens mij machtig. Dus ik hou de boel een beetje in de gaten. Want Trentje oor zit te gaan. Ja, hij is gewoon gelijk lekker zichzelf. Ja, ik ben ook wel een beetje bang, maar het is net terug. Dus. Op naar de show. Paulus staat daar gewoon helemaal klaar, jongen. Wat goed. Lieve mensen, dames en heren. Heer. Ik ga een showtje doen met mijn pony. Nou, een showtje? Dit is een full-on spectacular horse experience. En achter. Ja, dankjewel. Ja. Ben je weer goed verzekerd? Super. Woe. Dank jullie wel iedereen. Tot volgend jaar. Signe, Bliss en Paulus, het blijkt een topteam te wezen. Goeie show, hè? Tjoch Tjoch. of school. School. School is er. En vanzelfs hebben we weer een opdracht voor uw kandidaten. Een opdracht. Een opdracht. Spannend. In de middeleeuwen wienen de pielk en bogen tegenwichtig voor de jacht. Zoen de pielk en bogen geen vlees op tafel.
Ja, dat klopt wel. Waar van Jim kan het beste borgen zitten? Nou, dat win ik wel vandaag, hè? Dat denk jij. Ja. Dit werd appeltje-eitje. Ik denk, ik als man zijnde, om je hand-oogcoördinatie. Maar ik heb het wel eerder gedaan, maar dat hoeft hij niet te weten. Nou, dan ben ik heel goed in darten. Dus dan ben ik wel eens 180 Paulus. Dus. Ik ga niet mijn best doen om te winnen. Ik ga hem gewoon inmaken als een koekje. Als een augurk. Dat willen we wel eens zien. Nou, welkom alweer. Je kan aan nog een shirt met de nog. Ellebogen niet strekken, onloeken. En dan kun je hem loslaten. Het gaat om. Dit gaat om. Waar zult er winnen? Oh, mijn voet zit in de weg. Prepare for battle. Zo stappen, dan omdraaien. En dan tellen we tot rijden. En dan tegelijk shutten. Oké, best. Nee, en Paulus. Een epische strijd tussen twee scherpzitters. Maar waar treft waar het eerst en wint is een showdown. Lekker ingemaakt! Ik sta op je tenen. Oh, gefeliciteerd. Dit was vet. Dat is echt leuk. Heel cool. Dankjewel dat je me hebt laten doen. Alsjeblieft, Heel geen probleem. van je. Oh, kijk hem man. Signe wint. Tissen is voorbij. Oh, Weffelend. Leuk. Leuk. Weet je jou, Strawerenburger? Ja. Die gaan we even burgemeester maken bij het kampvuur. Bam. Eerst nog even genietje van een stukje muziek. And I'm laying out in my winter clothes, wishing I was gone, going home. La la la, la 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 la, la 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 la. Je lust wel alles, hè? Alles. Alles? Carnivore. Oké. Het is een beestje. Oké. Niet. Oh. Bijna alles. Wil je anders wel een gekarameliseerde springkaan of zo? En wel een zoete kou. Ja, doe maar wel zoet. Oké. Proost. Cheers. Oh ja. Hele ommekeer dit. Popcorn. Ja. Heerlijk. De die zit erop. Tijd voor een evaluatie. Oh, super. Meegenomen, jongen. Kunnen we even de dag doornemen? Ja. Oh. Tjoch, skool. Wat vond je ervan? Hartstikke leuk. Ja, heb je Hartstikke gemaakt? leuke daarhand. Maar mijn outfit weer ik al vanaf het begin al, want het weer perfect. Boogshit weer ik leuk. Ja, ik ben blij dat ik Ik gewonnen vermaken, heb. ja. Kijk hè. Sorry, jongen. Oh, Weffelend. Ik heb die leuk geholpen met het hinder, maar de demonstratie. Ja, ik vond het heel leuk dat je erbij was en alles meedeed. En alsof je erin thuis hoorde. Ja. Volgend jaar ben ik er sowieso bij. Toppie. Dus hartstikke Proost, leuk. jongen. Bedankt voor de leuke dag. Open de pop. Oké, hoi. Ja, do. Bedankt voor de chin. Volgende keer dan nemen we die mooi naar sci-fi. Dat nog weer. En dan, doei. Maar geweldig spektakel dit. Echt genieten.